Nee, ik had geen tijd over. Ik had geld tekort en ik wilde per se dit snelle schip hebben. Vandaar. Ja. Nou, we zijn vanmorgen om 6 uur gestart met de boot uit de loods manoeuvreren tot een uurtje of 8. Nu hebben we het over het dak heen getild en dan staat nu klaar om op transport te gaan. Boven hadden we 2 centimeter ruimte, links en rechts 5 centimeter ruimte. Dus het ging allemaal met net. Je had hem niet iets kleiner kunnen bouwen, de boot? Het had wel gekund, maar dat was niet de bedoeling. Dat was niet het plan. Ja. Het was eigenlijk een jongensdroom, deze boot? Een van de vele, ja. Dit is het laatste project wat ik nog wilde doen. Ik heb nu een goed charterschip. Dat hele goede zeileigenschappen heeft. We gaan ermee chateren in Portugal in de zomermaanden, vanuit in de Algarve. Mm-hmm. En de wintermaanden vanuit de Canarische eilanden. En dan straks een fles champagne tegen de boeg kapot gooien? Nee, niet tegen de boeg kapot gooien. Er wordt niks tegen de boot aangegooid. Maar we drinken wel een glaasje drinken.